Frits, nog even naar het voorstel van Fortuin. Hij heeft voorgesteld om 5000 uitgeprocedeerde asielzoekers die langer dan 5 jaar in Nederland wachten en dus ook goed Nederlands spreken, een generaal pardon te verlenen. Zij mogen van wat hem betreft dan blijven. Hoe valt dat voorstel? Nou, dat is opvallend. We hebben daar onderzoek naar laten doen, de bureau Intermart, in opdracht van RTL Nieuws. En op de vraag of deze mensen die uitgeprocedeerd zijn een generaal pardon moeten krijgen, zeg maar in één keer zeggen ze mogen hier allemaal blijven, in ruil voor, zegt Fortuin erbij, wel stoppen met toelaten van nieuwe asielzoekers, dan zie je het volgende resultaat. Een generaal pardon van 5000 illegalen, eens daarmee is 65% van de bevolking. 30% is het daarmee oneens en 5% weet het niet. En we vroegen verder of uitgeprocedeerde asielzoekers het land moeten worden uitgezet. Iets wat nu vaak niet gebeurt, waardoor mensen in illegaliteit verdwijnen en bijvoorbeeld ook onverzekerd rondlopen en geen toegang hebben tot iets als onderwijs of gezondheidszorg. Nou, op die vraag zegt 76%, ja, we zijn het ermee eens dat uitgeprocedeerde asielzoekers gewoon moeten worden uitgezet, altijd en direct. 19% is het daarmee oneens en 5% weet het niet. Is dat idee van een generaal pardon nou opmerkelijk voor Fortuin? Nou, voor Fortuin wel. Dat idee op zich is niet nieuw. Eerder hebben partijen als GroenLinks en de Socialistische Partij het voorgesteld. Ja, en die zitten nu een beetje in hun maag met de plotselinge steun van Fortuin. Want dat hadden ze natuurlijk nooit verwacht. Want dit soort voorstellen kwamen altijd uit wat dan heet de wat meer linkse hoek. Nou, Fortuin hoort daar zelf niet bij. En partijen als de VVD en CDA, die zien er weinig in. Kijk maar eens naar de reacties. Ja, we kregen steun van Pim Fortuyn. Opmerkelijk, zacht gezegd. Ik moet zeggen, ik vind het eigenlijk een heel goedkoop gebaar. Ik vind het goedkoop dat je asielzoekers de prijs wil laten betalen voor het toelaten van een hele kleine groep om daarna de grenzen dicht te doen. Kijk, illegaliteit kun je als land niet accepteren. Je moet een beleid hebben om daar een einde aan te maken. En dat doe je niet als je generale pardons geeft en dat het een soort aantrekkingskracht wordt. Als Nederland zich onderscheidt van andere landen als het gaat om het terugkeerbeleid en je geeft een bonus op het langer in Nederland zijn, want dat komt dan toch eigenlijk op neer, dat betekent dat mensen dan ook het idee kunnen krijgen van als je maar lang genoeg in Nederland bent of lang genoeg procedeert, dan komt dat pardon er wel. En dat komt dus een geloofwaardig asielbeleid niet ten goede.